4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Een groot Frieske brandwachtkorpsen is inzet om haar collega's in Drenthe te helpen bij het bestrijden van een grote natuurbrand in het Vochtelerveen. De vlammen griepen vanwege de droogte in de bos verskworrend hut om hem heen. Korpsen van onder andere de Jouwer, Burgum, Boetenpost en Appelskeer komen in peloton naar de bos bij Boppelsmilde om haar Drentse collega's bij te steken. Ik heb in ieder geval al, ik kan beter praten over een aantal auto's. Ik heb al 8 voertuigen staan. Nou, maal 6 heb je 48. Prima. Dus in ieder geval een man of 50 heb ik hier wel. Wat kun je hem doen? Nou ja, we worden nu ingezet om een stoplijn te maken, zodat we het vuur tegen kunnen houden. Het gebied rondom het Vochtelerveen is volslijn uitzetten voor toeristen. Ik aan de Frieske kant hield een neetverwardering. Docenten en medewerkers van PTC Plus in Oentjerk lezen haar net deel bij de stuting van de praktiekskwallen. Die stuting driegt noot de ERS Groep als eigenaar van PTC Plus net langer meewerkje wil aan de nieuwe Dairy Campus bij Ljouwert. Nevens de docenten is de financiële basis in Oentjerk goed genoeg om zonder de Dairy Campus zelfstandig trot te gaan. Het melkveebedrijf met 180 kei en een goed aanbod van cursisten biedt er daar genoeg mogelijkheden. Boven dat is de verliening gekregen voor €1 miljoen extra investeerd. Een delegatie van de praktiekskwallen zal daarom na weekend met de directie van de ERS Groep om de tafel om het opleidingsinstituut in Oentjerk dochs open te houden. Wij hebben hier een hartstikke mooi bedrijf met goede faciliteiten en ja, wij hebben het idee dat we hier echt goed werk kunnen blijven doen. Bij een brand op een autobedrijf in Wolvergeer binnen vannacht 6 auto's verlengingen. De brandwacht kreeg de melding juist om kwartier halven. De brand bij het bedrijf aan de Schuttervaartstritten wie vlug onder controle. Toch binnen er in elk geval 3 auto's heel uitbaand en 3 auto's via scanchère rekken. Hoe de oorzaak is nog niet bekend. De politie sluit brandstichting likwijls net uit. De technische recherche docht onderzoek. Een dragster is stuntenmiddag bij een oorval in zijn wenning mishandelen en bestellen. De 29-jarige man werd op 4 personen oorvallen. Na de mishandeling namen ze elektronica en computerapparatuur mee. Er waren op dat stuit een protte mensen op stritten. De verdachten kon net lang daarna op het dragster merken aangehouden worden. De politie ziet nog meer tjoegen van de oorval. In Zwitserland werd morgen pensioen of een stoomlocomotief die het onkocht is door de Friese stoomtreinmaatschappij dat land verlitten mij. Machinisten van de stoomtreinmaatschappij hier in de lok rond een weekend hierheen brengen zult, maar de Zwitserse autoriteiten wilden dat net leiden. Het die blikken dat de chattel en de branders van de stoomlocomotief net controleren winnen. Mooi waar, en tal van evenementen in de provincie Joert. Ik op deze twaalfde Peerskedij gong een protemeesken erop uit. Joet wie wat de peeskedrukte onbelangt een dag van uitersten. Ze kwamen er traditioneel weer een soort bezoekers op het Frieske muziekfestival iPapa in Nederland. En koe het zwembad in Wommels met meer dan 2000 bezoekers een record in de boeken bijschreeuwen. De wenninginrichtingszaken hier krekte leien onder het mooie waar. Het was heel rustig op de meubelboulevards. Ja, maar dit waar is steeds altijd maar van ja jongens, vrouwen bloot handel dood. Maar ja, dat is deze dagen dus absoluut wel zo. Ja, dat kan je wel zeggen. Hij brengt dus bij het waar. Vannacht zakt de temperatuur naar 1 graden 6. Morgen is de loft beroen. Maar het blijft wel droog. Het wordt maar 17 graden. Een stuk koeler als Joert. Woensdag is het 15 graden en dan is er kans op een bui. En dan zag je deze kwart Joert dadelijk de sport in Boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs. Aan om 6 uur.